Koningin Beatrix had van de morgen het nieuwe theater in Snits officieel openen. Het al met al 10 jaar worden voordat het opvallende gebouw er kwam. Het theater is onderdeel van cultureel kwartier Sneek. ONS koerde de eigen goal juist Rionsi en landskampioen Ajax 74 minuten skien houden. 7400 taskogers zeggen dat Fischer de 1-0 maken voor de Amsterdammers. Krijgt voor de eindwaard het nog 2-0 terug Denswil. Op de Ternaterdiek tussen Hovert en Ternaat hebben we helpt sinds juist om een nacht zocht naar een mogelijk slachtoffer van een onrijding. De bestuurder van een buske rekken wordt mij zijn rechter boetenspiegel. Hij stoppen, maar kon geen slachtoffer vinden. Er is 2 uur zocht, maar er is niet voen. Transportverzekerder TVM houdt na de winterspelen van Sochi op met sponsoring van de Reetriedersploeg. Dat had bestuursvoorzitter Bosjoerd bekendmaken. TVM had al zo'n 2000 een eigen Reetriedersploeg en had onder oren Sven Kramer en Irene Wust onder contract. De wien jouwt een letter op het Dijdel. Vannacht opklarings. Morgen is het buig, maar ek nou en dan de zinnen erbij. Het wordt zo'n 9 of 10 graden.